Welkom bij deze special Teacher. Hi. Het is 5 uur, bijna. Of nu op dit moment 5 uur, ja. Of iets over, of iets ervoor. Maakt niet uit. Het is special time. Het is vandaag vrijdag. Ik weet het niet, 12 september. Oké, mooi special. En het gaat wel regenen. Yay. Ik ben blij. Hebben we een vlog vandaag gezien. Dit is vlog nummer 4. En ik ga vandaag iets vet doen. Ja, niks vet. Beetje afgeraffelde. Ja, afgeraffelde vlog. Afgeraffelde special edition. Fijn. Een nieuwe special. Op vrijdag. Bing. Bing, bing, bing. Op woensdag en vrijdag. Om 7 uur een nieuwe special. Hoe ik nog even doet. Dan gaan we weer een nieuwe special doen. Ik ben er bijna uit. Kijk, even. Ja, hè. Ga even naar binnen hoor. Tot zo. Zo, daar ben ik weer. Ja. Oh. Hij maakt het kind niet bij. Zo komt de eerste van eerste vlog. Nee, vlog. Ja, deze vlog. Ja. Die net. Dit is alles. We zijn nog zuur. Hier komt de haar. Oh! Kom maar. Je bent huis. Waar ben je mee bezig? Een special maken. Special. Special. Ja. Vrijdagmiddag ook. En woensdagmiddag. En misschien komt er ook nog een maandagmiddag. Dat weten we niet. Dus misschien zie je. Maar ik ga nog wel een nieuwe special. Welke dag is vandaag? Vrijdag. Nee. Wat is het vandaag? Wanneer we het opnemen? Ja, ik weet het wel. Kwart voor 5. Ja. Maar toe. Welke heb jij? Oh, die had ik ook. Die is wel heel lekker. Ja. Het is Soerworms. Oh, jullie hebben het net gekeken. Ja, maar het is een spierbord. Oh, en deze snoepjes zijn zo lekker. Ja, die zijn lekker. Wat? Dat is van Sugarland. En van wie zijn deze snoepjes? Sugarland. Oh. Echt een goed merk. Gaan we er even naar. Dan moet je sowieso snoepje van kopen, hoor. Oh ja. Zo lekker is dat. Ik deed het in 1 keer in mijn mond. Dat is pas lekker. En ja, lekker special. Ja. En dan niet daarna. Maar wat is leuk aan deze special? Huh? Wat is leuk aan deze special? Die snoepjes. Nee, weet ik niet. Alleen. Nee, het is ook niet echt een Er zit special. gewoon een ervaring. Dit is de eerste special in mijn leven. Nee, Dit is niet een in mijn special. leven. Dit is pas op mijn YouTube kanaal. Ik heb 1 keer vaker een special opgenomen met het kanaal Piep. Ja. Mocht je dat weten. Het kanaal. Dat is geblondeerd even. Maar even geëdit aan. Zo. Dat zie je niet hoor. Kom, wij houden van Donald Ducks. Ja. Een hele kamer vol.
zeg, doe nog steeds een special. En dan zeg ik... ciao!